Et cet aspect identitaire... En het is dat identitaire aspect, mais il faut faire des phrases, sinon je ne sais pas comment D'accord, je vais traduire. très bien, ok, merci. Alors, c'est-à-dire qu'aujourd'hui, le religieux est en train de changer et l'islam traverse deux mouvements. L'islam contemporain traverse deux mouvements qui me semblent assez importants, que j'appelle mouvement de christianisation de l'islam et de judaïsation de l'islam. Dus de islam en die crisis maakt eigenlijk twee bewegingen mee die vrij belangrijk zijn en die ik durf te bestempelen als enerzijds een verchristelijking en anderzijds een judaïsering, een verjoodsing van de islam. C'est-à-dire que cette judaïsation, c'est cet excès de la pratique normative entre le halal et le haram que nous voyons de plus en plus, qui est quelque chose de complètement récent aujourd'hui. Die Joodse invloed vind je bijvoorbeeld terug in het excessieve, ik zou het durven vertalen met wat pathetische vasthouden aan een regelenbundel van halal en haram, wat je mag eten en wat niet, hoe je moet kleden en wat niet, wat eigenlijk totaal nieuw is in de geschiedenis van onze godsdienst. Et la christianisation, c'est dans la mesure où on a l'impression que le prophète de l'islam est sanctifié et divinisé comme le Christ dans le christianisme. En wat ik verchristelijking noem, daarmee wil ik verwijzen naar de manier waarop de profeet van de islam wordt verafgod en geïdealiseerd, zoals ook Christus in de christelijke traditie tot een goddelijke persoon is gedogmatiseerd, is uitgeroepen. C'est-à-dire que le prophète devient plus important que Dieu, c'est plus Dieu et son prophète, c'est le prophète et son Dieu. Il y a une inversion hiérarchique. Je krijgt als het ware een inversie binnen de islam. Het gaat niet meer om de enige en zijn profeet, maar veel meer om de profeet en zijn God. Je krijgt dus als het ware een omkering van de hiërarchie. C'est pour ça qu'on peut être amené jusqu'à tuer lorsqu'on sent que son prophète est insulté. Et on en parlera dans le Coran, c'est autrement. Vandaar dat je vandaag het fenomeen krijgt dat mensen denken te moeten doden, omdat ze het gevoel hebben dat hun profeet werd beledigd. Terwijl dit iets is wat je in de Koran helemaal niet terugvindt. Wij komen daar straks op terug. Le véritable blasphème, ce n'est pas insulter le prophète de Dieu, c'est prendre Dieu, les textes religieux ou le prophète pour des idoles, des icônes. Voilà le véritable blasphème. De echte godslastering, blasfemie, zit er niet in het idee dat je de profeet niet, of dat je de teksten niet kan bekritiseren, maar de echte godslastering zit er in het feit dat je als het ware je meester maakt van het goddelijke woord, van God zelf en zijn woord. Tu peux reprendre cette dernière parce que je ne suis pas convaincu que j'étais trop peu proche de toi. Non, ce que je veux dire par là, c'est que le blasphème, c'est quand on idolâtre des textes religieux, Dieu ou le prophète, lorsqu'on en fait des idoles, c'est là où le véritable blasphème. Dat was het idee van idolatrie die ik vergeet was. Dus eigenlijk, de blasfemie zit hem in het feit dat je van je God en van je tekst een idool, een afgod maakt. Parce que dans le Coran, on aura l'occasion de voir, le prophète ne cesse pas, ses adversaires ne cessent de l'insulter, et notamment l'une des pires insultes qu'on trouve dans le Coran, dans la sourate 108, c'est qu'il dit en arabe Inna shani akahu al-abtar, c'est-à-dire qu'il est traité de châtré, qui est la pire des malédictions, dans la mesure où le châtré, c'est celui qui ne veut pas avoir de descendance mâle, et ne pas pouvoir avoir une descendance mâle des enfants qui vont survivre des garçons, c'est la pire des malédictions dans le Coran. Uitvoerig bespreken, maar je vindt in de Koran zelf voortdurend beledigingen van de profeet terug. En met name in Surat 108 vind je het uitdrukkelijke scheldwoord ter attentie van de profeet van gecastreerde terug, wat uiteindelijk in de samenleving van de 7e eeuw zowat het grootste scheldwoord was dat je iemand kan toedichten, want iemand gecastreerde noemen is duidelijk maken dat hij geen mannelijke erfgenamen zal hebben en dus eigenlijk gedoemd is om uit te sterven. Dat is het ergste wat in die samenleving meemaakt is. Alors pour parler de la radicalisation de notre jeunesse avant d'aller sur le Coran, ce que je voudrais dire c'est que nos sociétés elles se montrent très souvent sensibles à la violence physique et Dieu merci,
Mais en vérité, elles sont très peu attentives à d'autres formes de violence plus insidieuses, en particulier des attitudes humiliantes, discriminatoires, qui sont légion à l'égard des personnes qui sont issues des anciens empires coloniaux. Dus als ik het nu eventjes nog bij wijze van inleiding wil hebben over de jeugd en radicalisme, wil ik er toch even op wijzen dat onze hedendaagse samenleving, goddank, buitengewoon gevoelig is voor fysiek geweld, maar dat ze veel minder gevoelig is, en dat is misschien problematisch, voor andere vormen van geweld die mensen kwetsen, zoals bijvoorbeeld het geweld van de vernedering, het geweld van de discriminatie. En het is die minachting, vernedering, discriminatie die zeer vaak, veel te vaak ook voorkomt ten opzichte van mensen die afkomstig zijn van de bevolkingsgroepen die gelinkt zijn met de vroegere kolonisatie. En dit is toch ook een vorm van geweld dat we onder de aandacht moeten durven brengen. Aujourd'hui, ce que je vois dans les sociétés européennes, c'est qu'il y a 3 décrochages. Le premier, c'est un certain nombre de jeunes qui décrochent pour des questions de délinquance, qui peuvent être amenés à être violents jusqu'à vouloir punir la société. Dus jongeren nemen op verschillende manieren afstand van onze hedendaagse Vlaams-Franse, Nederlandse samenleving. En de eerste vorm die je ziet, is die van de delinquentie, van het afstand nemen van die samenleving door ze als het ware door ze als het ware te willen straffen. Maar ik loop vooruit op wat Rachid altijd zegt. Donc ça c'est le premier. Le deuxième, c'est ce que j'appelle le processus de salafisation, qui est finalement, puisqu'on ne sera jamais considéré comme des Hollandais, comme des Français, comme des Belges, vivons entre nous. Een tweede vorm van breuk en afstand nemen die je terugvindt bij jongeren, is die van het salafisme, van het idee, God, aangezien we toch nooit aanvaard zullen worden als volwaardige Nederlanders, of Vlamingen of Fransen, laat ons dan maar gewoon onder elkaar ons heil zoeken en ons onder elkaar in groep afzonderen. Et le troisième élément, ce sont des gens qui ont plutôt bien réussi et qui finalement n'arrivent pas à être considérés comme de véritables citoyens, et donc ils disent, faute de vivre ensemble, allons vivre ailleurs. En de derde vorm van breuk en afwijzen van deze samenleving vind je vaak terug bij mensen die eigenlijk wel geslaagd zijn, die eigenlijk wel een geslaagd parcours afleggen, maar die toch het voortdurende gevoel hebben dat ze er niet bij horen en die daarom tot de conclusie komen, aangezien we er hier toch nooit gaan bij horen, laat ons het elders gaan proberen, laat ons hier weggaan. Et dans la lutte contre la radicalisation, il faut faire la distinction entre les gens qui partent au Proche-Orient d'abord, parfois par compassion humaine ou par recherche de sens à donner à leur vie, et les hommes qui peuvent être habités par une haine profonde, qui peuvent commettre des actes terroristes. Donc on a besoin de faire cette distinction fondamentale. Bij de vertrekkers, als we het hebben over de vertrekkers, over zij die onze westerse samenleving verlaten om naar het Midden-Oosten te gaan, moeten we toch ook het onderscheid maken tussen enerzijds een aantal jongeren die vertrekken omdat ze het gevoel hebben dat ze elders nuttig kunnen zijn, dat ze daar nuttig werk kunnen doen, dat ze daar zin aan hun leven kunnen geven. Dat is totaal iets anders dan die groep jongeren die weggaat uit haat, uit een afwijzing van wat ze hier voelen en met een gewelddadige opzet in het achterhoofd. Et donc souvent, à travers les images que nous recevons à travers la télévision, ils sentent qu'il y a une injustice, et puisqu'ils n'arrivent pas à donner un sens à leur vie, ils disposent d'intérêt, et ils veulent donner un sens en sauvant des vies. Dus die jongeren, ze zien ook voortdurend, wij zien allemaal voortdurend op televisie wat in Syrië, in Irak, in het Midden-Oosten gebeurt. En uit wanhoop daar tegenover, of uit woede daar tegenover, willen ze hun leven een zin geven, bijvoorbeeld ook door zich daar te gaan inzetten, door als het ware de bevolking al daar, op welke manier dan ook, te gaan helpen. Et enfin, il y a des gens qui recherchent le sentiment de puissance et que procure le maniement des armes et qui trouvent justement le soulagement à pouvoir laisser s'exprimer sans entrave cette violence sur un autre terrain. Dus we moeten toch die eerste groepen jongeren blijven onderscheiden van de andere groep die er zeker ook is, van mensen die
gefascineerd zijn door geweld, door wapengeweld, en die als het ware naar daar gaan om het haatressentiment dat ze in zich voelen, de vrije loop te laten en daarmee ter plekke te kunnen omgaan. Er zijn verschillende categorieën van jongeren die je van elkaar kunt beschrijven. Donc il y a des typologies très différentes et donc attention à ne pas être trop réducteur. Dus wat ik net zei, heel verschillende typologieën en we moeten er echt over waken dat we die verschillende typologieën van jongeren die nu bijvoorbeeld het Midden-Oosten opzoeken, dat we die niet allemaal op een hoop houden. Donc, empêcher la radicalisation, c'est une question politique, sociologique et économique, je vais en parler. Mais par contre, démonter le discours radical, ça c'est une tâche intellectuelle et éducative. Dus het probleem van de radicalisering is natuurlijk een politiek probleem, een maatschappelijk, zelfs ook een economisch probleem, en daar komen we later nog op terug. Maar om er tegenwicht aan te bieden, moeten we in de eerste plaats een beroep doen op intellectuele kracht, op vorming, op opvoeding, op onderwijs. Et en ce qui concerne notamment l'acte politique, ce que nous pouvons faire dans nos sociétés européennes, au-delà de la politique internationale, c'est justement de prendre... aujourd'hui, il y a deux mal-être. Il y a ceux qui ne sont pas musulmans qui peuvent avoir l'impression, je dirais, de ces... Il y a un mal-être qui va s'exprimer où ça devient épidermique, ils n'en peuvent plus d'entendre parler de l'islam, et de l'autre côté, une population qui est considérée comme musulmane, qui, elles, se sont stigmatisées. Dus naast de internationale politiek, waar we natuurlijk niet onmiddellijk greep op hebben, wat betreft onze eigen politieke actie, moeten we vertrekken vanuit de vaststelling dat er twee malaises zijn in onze samenleving. En op beide werken. Enerzijds is er de malaise van de niet-moslimbevolking, die door alles wat er gebeurt soms een soort afkeerreactie begint te krijgen tegen alles wat met islam en met moslims te maken hebben. Dat is een eerste zaak die we zeker in rekening moeten